Dus we blijven nu steeds op die telefoon op het mondgebied, maar de zon ja moeten wachten. Want we hebben een prachtige slager 2018 en de Richie Box, dat is de zanger. En het derde nummer, Truffeltjes. En dan mogen we luisteren en dan rustig het hoofd. Geef muzikale aandacht voor Richie Box met de slager 2018, Truffeltjes. Doch hij zich ook een zusterke, een kansje opgespeeld. En dan deed ik jongen achterkijk en is maar van plezier. Ik vroeg me ook straks met jong, wat kwam ik dat er weer? En toen ben ik wat geworden, ik zat je het salon. En vroeg me dat ik aarde, ik doe je niet meer. Veel kan er wat te leren, ik heb ze opgeschoten. Veel kan er wat te leren. Ze hoort met zaten Schmidt. En dan denk ik weer de Truffeltjes en vroeg de overwit. En schoot op laat u op die boven volken. Hij weer de vaste lopen met ons 400 keer. Dat is het beste beetje avontuur op een grond. Blijft die vaste lopen en die achter die kapot. Veld kan er wel te leren, wie het zo opgeschoten. Veld kan er wel te leren, wie komen er in de rood. Veld kan er wel te leren, wie komen er in de rood. Wie doet wat af, wie heeft geleerd, de duivel is maar goed. Want kunst ze goed gered, en was er al. Dus is het goed getild, komt de focus ik niet goed af. Verrek maar met de krom en zing maar 3 x 3 af! Veld kan er wel te leren, wie vindt ze opgeschoten. Veld kan er wel te leren, wie komen er in de mond. Veld kan er wel te leren, wie komen er in de mond. Wie roept wat af, wie heeft geleerd, de duivel is maar goed. Want kunst er goed gered en was er over in die bloed. Maar kunst er goed gered en was er over in die bloed. Ja, dankjewel.